Nou ga je in ieder geval nog wel Ja, ik heb mijn deel wel opgeruimd. En dan ligt alweer overal. Ja, Ligt daar achter de zak. Alles aan deze kant van de kamer is allemaal weg. dat is een knal. God, het is fijn. Nee. Dat was het door. Paul kikt op de kamer. Kijk. Oh, Paul. Nee, ik kik niet. Paul, ja, hebben we een doorgebouwd van alle cola die we hadden gehaald. Maar ja, er bleek nog een soort wat in te zitten, dus die hoefde gewoon wel allemaal cola. Oh jezus, je krijgt ze niet helemaal Bijna niet. Dat beste niet. Ah! Ik heb gewonnen. Niet dus. Hij speelt voor. Ja. Als deze moet op de grond vallen. Uh-oh. Dit dopje. En de rest mag niet vallen. Alleen dit dopje, hè? Ja. Wat is het? Paul is Ja, je moet je alleen die midden doen, die mag vallen, de rest niet. Oh goed. Nee, alleen de onderste. Oh, gooi dat. Go down. Take it down, take it down, take it down. You know me. Ja, we zitten een dolle reclame, hè, klaar. Ah, ja, dat is er lekker bij gaan liggen. Oh, Paul. Oh, Paul. Oh, Joris. Oh. Auw. Mijn rood. Oh, lekker. Oh, ga harder. Oh, vers. Oh, oh. Ja. Oh, kut. Paul, niet van de camera. Oh, doe dat kut in de... Nee. Hey, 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 dat is